We dreamen er alle je van, maar toch dwarren we het net. Joen aan tafel een college in het trobrekken van de sleur en het ziekje naar avontuur. Biegelijk trof van Warkum naar Australië te fietsen. Maar Marika van der Meer die dat twijlien en die schreeuwt er een boek oer. Nou, Geert Tichelaar die staat onder vajoen van zo'n groot avontuur. Hij zal 4 uur lang de hele vracht oer fietsen. En ja, waarom doe je dat? Nou, gewoon omdat het nou nog kan. Goeien, welkom bij een avontuurlijke bientus op de dag dat minstens bezitten krijgt van de Messi van de klassieke muziek. En daarvoor schakelen wij oer naar Miranda Werkman. Zij is in minstens op waar is het eigenlijk te wachten, Miranda? Ja, ik sta te wachten op Omar Tomassoni en dat is een topper uit de muzikale klassieke vrouw. Hij heeft zijn sporen verzinnen in deze branche en hij zit nou zo'n 3 hier bij het Koninklijk Concertgebouw. En dat is een van de beste orkesten van de hele vrouw. En hij komt hier sneun spelen met de Christelijke Muziekvereniging Oranje, met het Sirene Saxofoon Quartet onder leiding van Björn Ilstra. En hier in Minneskeer ben ze nou druk om het inblazen, want ze zullen dadelijk voor het eerst oefenen met deze Italiaanse toptrompetist Omar Tomassoni. Nou, we hebben hem nog net zo, maar dat zal er even aan ze komen, want er is nog volle meer van minstens. Ja, aan tafel hebben we fotografen Marika van der Meer uit Warkum en Geert Tichelaar uit Dan Word. Ik zei het krek al. Marika die fietste 2 uur naar Australië en het boek dat ze daar is deze, hè? Ja, Weg van de wereld, die komt dit weekend uit. Daar heeft ik al een boek geschreven, maar dat best al 4 uur hier fietsen, dus daar komt Griff een hele dikke pil uit. Welkom, wij dachten wat een leuke gelegenheid om eens iemand die de reizen maken heeft aan tafel te zetten, maar iemand die het nog dwam had. En ja, eigenlijk ook wel van wat is het mooi dat je dream nou leven kennen. Zullen we eens even zien, nou was het beleefd heeft dat de hele wereld ook komt? Graag. Komt-ie. Ongelooflijk. Van Warkum naar Australië op de fiets. Ja. Als dit nog eens juist beleefd, die reis, dan wel een beetje? Ja, ik was al weer waarom. Ja? Ja, en de finish dat weer bij mijn vriendin Maria. En ik ben precies op haar jedi aangekomen in Adelaide. Dat weer ik een beetje de insteek. Hè, van Warkum naar Australië op de fiets. Op jedi bij mijn vriendin Maria. Ja, maar er moet meer achter zitten dan alleen nog maar naar die vriendinnen daar. Wat zette daar de tante Sees en ik keep je een fiets en ik kwak hem vol met al mijn spul en ik ging. Nou, ik ben jarenlang reisleidster geweest. En op een gegeven moment zie ik voor mezelf, ik moet een baan doen in Nederland. Ik moet nou eens een keer een beetje serieus. Normaal, serieus leven krijgen. En toen kwam ik op een kantoor te werken voor een tour operator. En ik werd helemaal gek achter die computer. En ik dacht van ja, ik moet iets bedenken. Ik moet fut. En ik wiek altijd ontspanning van letter, maar mijn heid is maar 54 geworden. Dus ik denk, ja, wat als er geen letter is? Ik moet gewoon nou gaan. En toen wilde ik Zuid-Amerika gaan fietsen en naarmate het dus steeds maar vervelender worden op kantoren, die reis steeds langer worden. Dus ik heb eigenlijk gewoon op de wereldkaart uitzocht van Zuid naar Noord-Amerika, dat is ongeveer de langste lengte die fietskist. Dus dat ging ik dwan. Ja, dat was die eerste reis op de fiets. Dat was mijn eerste reis. En die uitsluiter wijzen moeten van dat zwervende bestaan als reisleidster ik een beetje, maar dat wordt een verslaving. Dus je bent verslaafd, maar dan ben je eerst vluchten. En toen ben je verslaafd trekken. Ja. Klinkt dat zo zeggen? Ja, zoiets. Dus ik zie hier nou steeds weer naar uitdagingen. En zo ben ik dus mijn landcruiser naar Zuid-Afrika rijden. En nu hier zoiets van, dan maar naar Australië. Ja, dan maar naar Australië. Zullen we zien, we hebben een kaartje maken van die tocht. En dan kist ik even zien, ja, de landen die smaken, die is bezocht is Turkije, Iran. Prachtige verhaal, ik mooi maken, daar komen we aan snel goed te praten. Ja, en dan 28.000 kilometer. Heeft het een houten kont als het van die fiets zo komt?
De wenst verloren. Ja? Nou ja, het went nooit helemaal. Maar nee, op zich... ja, als het even net giet, dan neemt het rust. Hè. Dat is het mooie van als het maar die fiets en die hele leven eigenlijk op die fiets onderwijs bent. Dan kist zelf een indeling maakt. Ja. De hoest net, de hoest niks. Nee, lekker. Ja, nou, en alles Geert die zullen het nog wel. Ja. Fjouwer Ja. hier. Hè? Dat, Vertel, wat ben die plan eigenlijk? Nou, ik moet dan bedoelst qua route of ja, wat nou, ja, erachter gewoon, steekt, wat zit erachter? Vertel dat eens maar. ja, nou ja... Wist ik op een vlucht? ja, nou, net zo bot meer. Ik ga dan hier in Denemarken zitten en dat wie wel dat ik even echt nou ja, de biwaai woer steeds, maar... Omdat? nou ja, dat er ook qua banenboel en zo wat en een vrij lange relatie die het op een non-roen is en toen woek ik er wel even uit. En zij is het idee meer en meer ontstien dat ik eigenlijk wel dan graag op een fiets wil. Eerst dacht ik van nou, dan wil ik wel richting China, maar ja, waarom zou je in China ophouden dat de helft van de verhaal is. Dus zij dat heel iets meer ontstien en toen dacht ik van ja, dit wordt echt de waan. Ja, ik van die kaartje die is wat ingewikkelder worden. Want Ja. dan maakt het echt een flinke reis. Misschien kunnen we die even zien. Nou, vertel maar even. Ja, dat gaat toch heel raar. Nou ja, dan wordt dan heb je hij de manbike, ben je zelf nog dit staat dan in Ljouwert, maar nou, de Noordkaap wil ik heel graag eens een keer zien, dus ik denk nou dan Eerst maar aan de mee. Noordkaap, ja. Ja, en dan dus de Oorzakje naar onderen en dan Istanbul en dan het eerste niet 4 Kazachstan. Ja. En dan Japan, Alaska en Ja. dan naar onderen naar Peru en Marokko en dan weer naar huis. Ja, dat is Hoeveel kilometer is dat? Als ik ergens dan in het zuidelijke puntje van Zuid-Amerika ben, dat is om erbij 44.000. Ja, roegwaai. Maar wat ziek is het? Het zin van het leven. Nee, ik wil gewoon de vrijheid en ik ken het nou dwaan vanwege nou ja, middelen en dat ik dus net nergens om boem ben. Ik ga geen hypotheek, ik ga geen baan, ik ga geen vrouw, ik ga mijn fiets en mijn pakkelage, dus ik ken... Ja, want die fiets die ja. heeft dan hier dan maar aan. Nou, Ja. dan kunnen we aanstaan wel eens eventjes goed te zien. Laten we gewoon maar eventjes, want de vrouw die het al een heel stuk van die route die net, die kan ik vertellen wat voor moois je het zien komen. Iran, de Hestelwest, hè? Ja. En de heeft mooie dingen beleefd. Ja, ik lees het toevallig in het artikel in de Lauwerte Krant dat het geert net terug Iran wil. Maar ik zie datzelfde vooroordeel. Ik dacht van, nou ja, Iran, ik weet het zeker. Dus ik heb wel een paar vrienden die hebben al mooi fietst onderwijs. En hier kijk iemand mooi terug Iran. Maar eigenlijk weer het helemaal net nodig. De mensen vinden het zo ontzettend aardig. Ja, we zullen En die hier nou ook op straat. iedereen die ging eens aanhouden om eens dingen te jan op stritten. En we moesten maar naar huis om thee te drinken. En als dan thee, dan weer net alleen nog thee, maar dan kreeg je van alles bij. En het was soms gewoon bijna overweldigend. Zo aardig wie die mensen in Iran. Alsof ze bewijzen moesten dat het juist wel hele leuke mensen waren. Dat ze dat zo villen, dat ze dat bewijzen moeten ten opzichte van het Westen. En voornaam staat meer, want ik geloof dat het in Turkije hier echt een bijzondere ontmoeting. Ik land waarvan wij wel eens denken, wat gebeurt daar toch in die gebergten al hier? Ja, maar dat is helemaal geen... Nee, Turkije week een ontzettend grote verrassing. Die mensen zijn zo gastvrij. En we moesten ook oerl thee drinken. Ja, dus we dat zullen we hier ook ook, hè? op de thee. Ja, en dan komen we boven op een berg gewoon, op zandje 100 meter. En dan vreeg het een herder, worst ik thee? En dan denk je, waar helpt die nou die thee waai? Dan gaat hij gewoon thee voor die zetten. Nou, komt een ketel uit de ezeltas en hij maakt het een vuurke en hij zet thee bovenop de berg. Ja. Maar heeft u daar, ik voel was het 's ochtends, dat is vrijheid hebben, hoe is het die sleur waai? Ik weet niet wat ik zie. Nou, dat zoals correct, dat zag in ieder geval net een leven achter een computer. Nee, ik wil heel graag vrij wezen. Ja, en op zo'n fiets heeft volledige vrijheid. Die hele leven hangt om die fiets. Ja. Meer hoefst ik net druk uit te meid zien. Er komen geen rekeningen op het doormatten. Als je thuis gewoon maar alles goed regelt hebt, dan is dat het. Ja. Dus de hoest die net druk te meid. Het enige waar die zorgen om maken is waar sliep ik van een jongen en wat eet ik jood. Ja, lekker leven. En dat leven is net voor elke nieuwe Wijlijn. Ik zou kijken, het is een beetje een college in van hoe doe je dit. We komen aanstaan naar wat filmpjes in naar Miranda waarom. En vooral de vraag hoe, ja, maar elke nieuwe dit eigenlijk net wel. Daar zullen we dan verder op praten. En naast doe ik nog eventjes in de verhaal van YouTube. En dat doen we maar een sectie, een jerige vlogger uit Dokkum. Ja, nou weer eventjes naar Middelsgeer. Want Miranda Werkman, Omar Tomassoni is dus al in het gebouw. En ja, het is zo mooi wijs dat we hem even zien kennen. Kun je al bij hem komen? Ja, zeker. Hij is hier niet krek onkomt vanuit Amsterdam. Ik wil eerst nog even deze jongens vragen. Hey jongens, vind je dit ik spannend om op te treden naast mijn oma Tomassoni? Ja, op zich wel. Ja? Ja. Is dat wat ik spannend? Ja, ik wel. Waar zit hem dat krek in?
Nou, ik ben net elke dag dat je weer interviewt op de televisie. Oh, dat vies vooral spannend. Oké. Succes aan. Zeg maar die eerste repetitie. Mooi oma Tomasoni. Hij zit hier te praten met de dirigent. Hello. Hi. Welcome to Minutski. Have you ever been before here? No, first time. What's it like to be here? It's nice, of course, and it's always nice to be in the north. So it's a bit, I feel a bit at home also, you know. Yes, you feel at home in the north. Why? Yes, because I also come from the north in Italy, and it's kind of the same area, so farmhouse and stuff. So. Hij zei dat hij hem hier erg thuis viel. Hij herkent hem hier wel. Hij had verkeer hier in dit gebied. Daar is een meer oer. Is it similar in the same way with brass bands here and in your part of Italy? Do you see overeenkomsten? Yes, I grew up in the wind band actually, so we have clarinets extra. So, but it's the same kind of situation. So I was kid like them probably. I don't know how old they are, but I started at I was 6 in the same kind of environment. So it's always feel nice. at home. Exactly, it's always nice to be back in this. It's always very nice. Want hoe krijg je nou zo'n toptrompetist hier naar Minutski bij een Zielstra dirigent? Ja, nou ja, die link is natuurlijk heel gauw lijn. Mijn dochter die had verkering bij hem. En dan is Femke. En dan is dat linkeroude lijn natuurlijk. Ja. En nou ja, we willen altijd nog graag eens een keer wat met hun twaan spelen. Het kwartet van Femke speelt Sneu en ik. Ze zit aan de bar trouwens. Ja, ze zit aan de bar, aan de koffie. En oma dat natuurlijk zeer speciaal natuurlijk. Je kent een gastvergelijkje dat we een topvoetballer naar Minutski halen. En dit is een top trompetist. Dus dat is wel heel bijzonder. Daar ben ik heel blij mee. En is het dan ook moeilijk voor jou als dirigent om dan met hem te werken? Ik bedoel, corrigeer je hem dan? Hoe werkt dat? Nee, eigenlijk is dat veel makkelijker, want we kennen elkaar. We weten van elkaar wat we willen en wat we, hoe de muziek klinken moet. Dus dat is alleen maar een voordeel. And how is that for you playing with your father-in-law? Shall we call him like that? Let's hope that we agree something. We don't have too many fights. Because he is telling it's very nice and you're talking about it and it's no problem, but... It will be no problem for sure. No, it's always nice. So. Okay. And what's the point you're looking most forward to playing here on Saturday? I hope everybody will have a lot of fun. This is the goal, the purpose to play and enjoy. And I hope it will be a very good experience for all of us. So that's. We zullen aanstaan, thank you and good luck on Saturday. We zullen dadelijk jaren hoe dat klinkt, want dan zullen zij voor het eerst de Marmenkoor repeteren hier in Minutski. Ja. En live buis dus op televisie erbij. Ja, deze week stellen wij alle dagen een Frieske YouTuber, ik wel een vlogger, neemt on jou voor. Joet de laatste en ik de jongste in de regen, de 16-jarige Danique uit Dokkum. Haar kanaal is nog maar een paar maanden in de loft, maar zij kan er echt al net meer zonder. Hallo allemaal en leuk dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Ik ben hier niet in mijn kamer, maar in een trainingszaal. En dit is de zaal waar ik train. En dit zijn een paar van mijn teamgenootjes. 6, 7, 8, 6. Ik ben Danique, ik ben 16 jaar oud. Ik ben hier in Dokkum en mijn kanaal heet Danique Filmt. Ik ga nu correct 53 abonnees. En ik ben dus correct begonnen met YouTube. Wat hast du pak je dan niet? Dit is mijn nieuwe action camera. En waarom hast du deze besteld? Omdat ik meer variatie wil in video's. Op de fiets of in het wetter. Omdat het is onder wetter kan en het levert hele leuke beelden op, hoop ik. Hallo allemaal en tof dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Het is bij ons zo glad dat wij voor het eerst in mijn leven ijsvrij hebben. En ik vind het vet cool! 9 november is mijn eerste video online gaan. Maar daarvoor ben ik al een beetje aan het experimenteren geweest. Ik ben al heel lang bezig met fotograferen en met scrollen. En ik zit nu op een opleiding fotografie en journalistiek. En dat is echt mijn deel film erbij. Ik fantaseerde wel eens hoe het zou was als ik echt een YouTuber ben en echt volle volgers hier. En ik dacht van ja, ik maak eigenlijk zin in mijn creativiteit. Ik maak iets nice, ik wil iets nice doen. En toen kwam ik op YouTube deel en
Dit is weer echt een hele goede beslissing geweest. Ik ben hier met Marije. En wij gaan vandaag weer een hele leuke challenge doen. Nou, hij 53 volgers. Ja, Zo'n het. sinds correct. 2 minuten alleen wie nummer 53 erbij. Wat veel staan, want dat bad. Het is weer een stukje motivatie extra dat er toch nog meer mensen binnen die geïnteresseerd ben in mijn filmpjes. De meeste volgers die binnen wel mensen die ik ken. Gewoon vriendinnen, familie, maar ook mensen die ik wel ken, maar waar ik net heel vol contact mee heb. Dan denk ik van, die vinden mijn filmpjes dus echt wel leuk. En ik zei zo van ja, hij zei ja, ik zei oké. Toen gingen we ervoor. De YouTube-mensen binnen soms wel heel nep, maar kunnen soms ook gewoon heel echt wezen. Bijvoorbeeld de mensen die ik volg, die binnen gewoon, die film je echt gewoon hun minpunten van hun leven. En dat vind ik wel heel echt. Peter. Mijn doel is om gewoon van mijn hobby mijn beroep te maken. En gewoon dit te doen als mijn beroep om hiervan te leven. En om je trouw naar je mensen te leren kennen en gewoon hele toffe dingen te doen. Ik volg je natuurlijk wel gewoon een opleiding, want ja, het is wel altijd net slagen. Dan maak ik wel wat oorziekje in deze richting. Maar het is wel dat ik zo vol mogelijk probeer te werken om mijn toekomst naar YouTube. Dit was het weer voor deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe nog even het blauwe duimpje omhoog als je dat nog niet gedaan had. Tot de volgende keer op mijn kanaal. Ja, Danique en al die oren YouTubers. Zet hem op daar op dat kanaal en hopen, laten we hopen dat je hem heel wat joggers krijgt. Wij zullen verder praten over de reizen die je hem ondernaam hebt. De reis die Sto nog ondernemers is op de fiets, 48.000 kilometer ongeveer de Vraatoer. We hier krekken al eventjes hoe, waarom doe je dat? Nou, dat is mijn huid, die is jong, verstoorn. Yield, sparry, dat wil ik eigenlijk niet meer. Do, is het probleem gewoon in de relatie, denk ik wat voort. Ja. Maar bereist hij dan ook nog ergens geestelijk daarop op voor? Dat is nou thuis al zit en denkt van ik aanzien het wel stil. Ja, sure. Ben ik wel alleenig. Ja, heel mensen vragen wel, trainstraining, maar ja, hoe kun je dan trainen vast aan reis? Ja, dan, dat ken ik net. Dat zeg ik van, je moet echt mentaal op daar rijden. Ja. Dus ik ga dan aan bepen, maar ja, als ik dan in Istanbul zit, dan kan die komen te versterren. En dat is dan het... Als je rekening mee, maar want dat kind natuurlijk. Hè? Ja, daarom. Maar daar hoor je dan wel rekken. Maar, ja, wat doe je dan? Is dat in Holland al een beetje voor jezelf? Ja, en als je aan de andere kant nooit wel een plan maakt van dan doe ik dat en dat. Maar als je daar dan zit, is het misschien echt nog weer oors. Maar ik ben er in elk geval op kleren dat zulke dingen baren kennen. Ja. Maar ik is die net op voorbereiden en daar moest ik helemaal net op voorbereiden. Dat komt onderwijs hoor. En het fysieke deel, de trainst onderwijs hoor. Hoe is net van tevoren te gaan fietsen. Nee, dan begint maar wat kortere afstand, 70, 80 kilometer op een dag en dat breist uit naar rond. Want dan fietst het hier in Friesland eigenlijk ook net een soort. Nee, in het les, maar de auto naar de supermarkt. Ja, hè? Ja. Maar wat... En dat eenzame. Ik heb delenhand in China. Daar heb ik 100 kilometer door dezelfde dikke rug uitfietst door de woestijn. En 4 weken lang gewoon net verstaanbaar met ze kennen, maar meesten iedereen praat Chinees. Maar dat overleeft ik wel. Ja, maar dat was toch wel helemaal gek of net als dat is. Dan denk je op een gegeven moment wel van waarom zit ik nog net in Warkum? Nou, nee. Nee? Nee, ik weet nog wel dat ik op een gegeven moment in een hotel wilde er doorriepen die iemand. Ik zei van, dat ben geen Chinees. Nee, zei ze, ik ben Amerikaans. Ik zei, mooi, dan gaan wij samen eten. Ja? Ja, en dan kletsen we elkaar. En het is ik maar oren fietsers, die stonden wij inkomst. Het is één grote familie. Ja, dat denk ik. Dus daar is een soort om elkaar. Daar sta ik wel een soort mensen trefsten. Zijn mensen vrede en ik wil ook wel staan alleen. Nou ja, want net iedereen is zo gek om dit te doen. Maar je komt zo volle mensen dan wil zien. Nou ja, dat je er misschien dan even net verstaanbaar maar iets kennen. Maar dat doet het eigenlijk 1 keer in de 4 weken. Dan is er een uur tussenuit. Zou dat nou het ultieme medicijn is voor al die burn-outs die wij hebben? Nou, ik denk dat dat wel zou helpen, ja. Want de kist wel even weer helemaal tot rust komen. Hij is niks in de holle. Als fiets, en toch heeft er altijd genoeg om uit te denken. Ja. En ik denk dat het wel een oplossing is voor uw werkloosheidsprobleem. Want dat iedereen er iedere 4 weken hier tussenuit gaat, ja, dan hebben we meer ruimte op de arbeidsmarkt, toch? Ja, maar dan zitten we met een pensioengeld. Of zij Zo wat, ja. Ja, kan dat dan niks schelen? Maar mag ze wat leven? Ik heb wel eens gehad dat de man zei, eigenlijk is het schande zo'n 60 om dan je pensioen op te nemen. Dat moest eigenlijk om de zon je moest een i nemen van het pensioen. En als het zondag best wel hoe vier dat of 22 hoe vier dat komt. Ik weet het net, ik heb helemaal geen pensioen.
Ik maak ze weer net druk over. Nee. Ik denk dat het volle beter leven is zonder die te volle druk maakt zit. zeker. Druk te maken hoe dingen. Ja. Het is dus het ultieme moment, of in ieder geval instrument om gelukkig te worden. Doos is er ook nog wat oorzaken van, hè? Ik wil voor een goed doel. Ja, Kun je er nog wat over vertellen? Hoe zit dat ook weer? Ja, ik fiets dan ook voor Cycling Out of Poverty heet dat. En die zitten hier in Nederland, maar die opereren dan in Kenia en Oeganda. En die stiep je dan de lokale bevolking dan met fietsen. Dus dan hebben ze dan een pilder medisch. Dus dat aan de huisdokters, die krijgen dan een fiets. Dus dan kan die vlugger van en naar je huis bezieken. Dus die redden daadwerkelijk levens op die manier. En dan inkomen, dus dat aan de boer dan een fiets krijgt. Zodat hij dan meer meenemen kan naar de merk. Ja. En ik ben vlugger waarom kan, dus ik meer dwaan kan. En dan onderwijs, dus dat daarbij dan een fiets krijgt. Dus dat hij dan net zo lang droeg hoeven te dwaan om dan op school te komen. Nou, we weten al hoe wichtig het onderwijs is. Dus, en de fiets dus. De fiets dus die sto broekst als middel om voor te komen. En om een oormees te worden die 60 sekking voor ja, precies. Dus daarom kwamen toevallig in het zin dat goede doel. Ik denk, ja, dat is het. Want ik zie het heel toch wat een ziekje van omdat het mezelf al zo vol frieken neem ik maar aan. Dus ik denk, ja, dan moet ik eigenlijk wel wat waarom dwaan. Dus ze dwaan. En toen kwam ik dus bij Cycling Out of Poverty. Ja. En toen dat je voor het match, zou ik zeggen. Ja. Hey, succes. Goed trainen in de Holle. En bedankt voor je verhaal. We zullen nog even een keer naar het muziekgebouw daar. Inmiddels een keer naar Miranda. Want wij zijn er wel klaar van. Hè? Kom maar op met die repetitie met de Messi van de Havabra. Ja, het is hier nou even moe stil, want ze binden er heel kleer voor. En zij spelen het nummer Delphic Hymn en Dans, maar op de solo-trompetist Omar Tomasoni, Oranje Minutske onder leiding van Biense. Daar komen ze. Ik weet net als mij nog jaren kist. Het is een beetje onbeleefd om je nou terug in te praten. Maar zei jet dat dan. Ik krijg er piekenvel van. Dit is de eerste repetitie hier met Omar Tomasoni. En volgens mij door deze jongen zit ik keurig. Ja, nou, ze ben net verslagen, want daar is de repetitie voor. Hartstikke mooi daar. Ja, ik wil nog even zeggen, dit boek dus, Weg van de Wereld van Marika die we tussen Snuin presenteert in Warkum in de Klameren om 3 uur. Daar in april op een fiets. Ja. Mensen bedankt. Ja, dit wie bient voor jou alweer. Dank voor het verhaal aan tafel en dank voor het zin. En mooi hoef je er nog. Waar is die rekening? Als toen die rekening ik zoen? Ah jongen, failliet die rekening. Morgen in Bient Sport hebben we door het opstappen van Henk de Jong. Met onder oren Henry van der Vecht en Art de Graaf.